Eigenlijk is die toen een beetje van de radar verdwenen. En eigenlijk, en dat is het hele cynische van deze zaak... door al die berichten en signalen die er waren... hadden de Belgische autoriteiten net besloten... om toch maar serieus met zoveel mogelijk partners naar deze casus te gaan kijken... om te beoordelen of er stappen gezet moeten worden. En de dag voordat dat overleg zou plaatsvinden, gebeurde dit. De dag voordat dat overleg zou plaatsvinden? Ja. En waarom denkt het OM dat hij alleen handelde? Omdat er op dit moment, maar dat is heel belangrijk, we weten nog heel weinig... op dit moment zijn er nog geen signalen dat hij handlangers heeft gehad. Alleen inmiddels weten we ook van allerlei zaken die als eenlingen zeg maar, haast de geschiedenis ingingen... dat na lang onderzoek, of een jaar later wordt ergens een mobiele telefoon gevonden en uitgelezen... dat er wel degelijk meer mensen bij betrokken waren. Ja, want best wel veel mensen zijn verbaasd over die filmpjes die rondgaan... waarbij die wordt gefilmd terwijl die dit doet. Ja, dat is een van de theorieën dat dat misschien een handlanger is... die zeg maar mee is gegaan om te zorgen dat het gefilmd wordt en verspreid wordt. Maar het kan natuurlijk ook door voorbijgangers komen. Iedereen loopt tegenwoordig in feite met een camera... op zak. Dus dat zijn allemaal van die hele zeg maar kleine aanwijzingen. Maar voor je het weet ga je speculeren. En daar houden we ons liever verre van. Ja.